In deze rubriek staan we stil bij de flora en fauna die Zuid-Limburg rijk is. De gewone pad heeft van alle amfibieën in Europa het grootste verspreidingsgebied en is naast de bruine kikker en de boomkikker een van de bekendste kikkers van Europa. De gewone pad heeft een onopvallende kleur en wordt overdag vanwege de schemeractieve levenswijze zelden aangetroffen. De gewone pad bereikt een gemiddelde lengte van 6 tot 13 centimeter. Het vrouwtje wordt echter aanzienlijk groter dan het mannetje, dat ongeveer een derde kleiner blijft. Mannetjes hebben op 3 vingers van iedere voorpoot zogenaamde paarkussentjes zitten. Het voedsel bestaat voornamelijk uit kleine ongewervelde. De gewone pad is net als alle kikkers een opportunistische jager die alles pakt wat in zijn bek past, wat deels te danken is aan het slechte gezichtsvermogen. Belangrijke vijanden zijn vogels, zoogdieren en slangen. Padden en kikkers. Veel mensen halen ze misschien wel door elkaar. De middelste groene kikker, of ook wel de bastaardkikker, is een kikker van het geslacht van de groene kikkers uit de familie echte kikkers. De bastaardkikker is te herkennen aan de meestal lichtgroene kleur. Een bruine streep op de rug, witte buik, langs de flanken bruine rijen of donkergroene vlekjes. Deze soort blijft kleiner dan de meerkikker met maximaal 12 centimeter en komt nooit ver uit de buurt van een waterbron vanwege de sterkere gebondenheid aan water. In het veld is het gemakkelijkste kenmerk het onregelmatige gekwaak. Het is een mengsel van stotende geluiden en rustige stukjes. Deze soort houdt van water waar de zon op kan schijnen. Dus geen beschaduwde vijvers, maar open plekken in bossen, heidevelden en drinkputten, waar ze soms massaal voorkomen. Het voedsel bestaat voornamelijk uit ongewelfden, zoals wormen en vliegen en soms wat grotere prooien zoals muizen en amfibieën. De kikkervisjes leven van algen. Ze groeien snel en worden erg groot, tot ongeveer 6 centimeter. Vind jij het leuk om jouw gemaakte foto's uit de Limburgse natuur met ons te delen? Doe dat dan via onze socials. Wie weet zie je jouw foto binnenkort terug in een van onze afleveringen.